We hier nu een hele warme 22 oktober, mogelijk recordwarm, omdat in het zuiden in Brabant op de vleembasis Volkel een temperatuurverbetering erin ziet van 22,9 graden. Zo warm wie het bij ons in het noord net in Friesland, lijn de temperaturen wat leger, maar wie het echt nog altijd heel noffelijk, maar een dik 20 graden op de thermometers. En ja, ondanks die stevige wind, want de wind die wel behoorlijk krachtig, wind krijgt 5, 6 uit het zuiden, wie het toch heel goed te dwan. En zo noffelijk wie het dat een enkeling er zelfs nog even met de boord op uitguien. Hoe zit het water uit? We beginnen even uit waar voor joen en vannacht. Joen en vannacht ben er opklaringsneerstantie, maar het wordt wel bewolkter en we krijgen dan letterlijk te maken met rein, buiige rein wordt het en er valt zo'n 2 mm delslag. De temperatuur die zak je net verder dan zo'n 15 graden en de wind die in eerste instantie nog vrij krachtig is, die houdt een wat del en die wordt matig, krijgt 3 fjouwer. En dan gaan we uit waar voor morgen. Morgen hebben we dan in eerste instantie nog even bewolking en een enkele bui. De temperatuur die door een lietse stapje waarom, het wordt zo'n graad of 18 en daarbij zit er een matige, onkrachtige zuid-zuidwestelijke wind. En ik verwacht dat de middag eigenlijk gewoon meestentijds droog is, maar de zinnen erbij, heeguut misschien een enkele bui. Dan ben we daar aan het fruitje voor de komende dagen. Dan komen we eerst bij Tongersdie. Tongersdie, dan is die temperatuur al wat leger. Het wordt dan een graad of 16. Maar ik verwacht je wel droog waar. En er is ook bewolking en misschien bij een matige, vrij krachtige zuidwestelijke wind. Een hele aardige dag nog. Maar het waar zal verrooien en we gaan maar de temperaturen naar beneden. En het waarbeeld verroort het ook. Vreed wordt als een dag maar grijs bewolkt waar. Er kan nou en dan eens even wat delslag vallen. En de temperatuur komt te lezen om de 15 graden heen. Snijn en sneun is dat het geval hebben we een afwisseling van buien, de zinnen en dan weer eens wat regenwetter en een temperatuur om de bij de 15 of 16 graden. Nog een hoffelijke jong verder.